We hebben een verenigingsbegroting van €200.000. Maar geld zegt niet alles. Want zonder de vele honderden vrijwilligers is een Roermond carnaval niet mogelijk. Carnaval. Het is een van de grootste volksfeesten van ons land. Het is voor ons als vereniging het belangrijkste moment in het jaar. Voor buitenstaanders vaak volstrekt onbegrijpelijk. Voor insiders een vertrouwd ritueel. 10.000 mensen met goed weer, zelfs richting de 100.000, komen op zo'n stad af om die mooie wagens te zien. Een feest waar ondernemers goed aan verdienen. In de 2 carnavalsmaanden doen we ongeveer een derde van onze jaaromzet. Ons optreden kost €21,95. Maar dat ondenkbaar is zonder vrijwilligers. Van september tot en met maart zijn we gewoon met het hele carnavalgebeuren bezig. Zij investeren veel tijd en geld. Totaal zo tussen de 10.000 en de €15.000 liggen. Dus ik durf dit te tellen. Stand van Nederland onderzoekt de verhalen achter de economische cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek en het Sociaal en Cultureel Planbureau. Deze keer in Stand van Nederland, de carnavalseconomie. Het is zondag 11 november 2018, vroeg in de ochtend. Het grootste deel van het land ligt misschien nog op één oor, maar hier in Den Bosch en in de rest van Brabant en Limburg is dit een belangrijke dag. Want op de 11e van de 11e om 11:11 wordt het carnavalseizoen geopend. Is dit een beetje de stilte voor de storm? Zeg je, sorry? Is dit de stilte voor de storm? Dit is de stilte voor de storm, ja. Mensen gaan nou lekker verzamelen. Even naar de parade. Goedemorgen. Ik ben er nog nooit bij geweest, want ik ben altijd hier. Zul je begrijpen. Maar zoiets. En dan komen ze allemaal weer terug. Dus we gaan het zien. Wat het gaat brengen. Hopelijk houden we het droog. Min, waar is mijn feestneus? Min, waar is mijn neus? Carnaval is een feest waar de een het hele jaar naar uitkijkt en de ander zijn neus voor ophaalt. Bij die laatste categorie heerst vaak het idee dat het alleen om liederlijkheid en drinken gaat. Het gaat om saamhorigheid. Het carnavalseizoen verklaar ik bij deze voor geopend. De verhalen in Stand van Nederland zijn gebaseerd op de cijfers van het SCP en het CBS. We zijn vandaag hier bij het CBS-kantoor in Den Haag. Er is ook een kantoor in Heerlen. En dat is op carnavalsmaandag gesloten om mensen de kans te geven om carnaval te vieren. Dat doen meer bedrijven in Limburg en Brabant. En we zien ook dat werknemers in Limburg, Brabant, de traditionele carnavalsprovincies, dat die vaker verlof opnemen in die carnavalsperiode dan mensen die in andere provincies werken. Carnaval is van oudsher een katholieke traditie. Hè. Na het carnaval begon het vasten. Dus kijk je naar de Nederlandse kaart en het aandeel katholieken per gemeente, dan zie je ook heel duidelijk Limburg, Brabant, waar relatief veel katholieken wonen en waar carnaval gevierd wordt. Maar daarnaast vallen ook bijvoorbeeld Zeeuws-Vlaanderen op, een aantal gemeenten langs de Nederlandse kust en ook in de Achterhoek, waar relatief veel katholieken wonen en waar ook een carnavalstraditie is. Niet alle tradities rond carnaval zijn eeuwenoud. De 11e van de 11e werd eigenlijk niet gevierd. Het idee kwam van de horeca om de omzet van de novembermaand op te krikken. Ja, dit is, even kijken, 2009 is volgens mij het eerste keer. Het is geen orthodoxe traditie, als je dat bedoelt. Het is een initiatief van de horeca. We hebben in Den Bosch, of in Zettergenbos, hebben we de orthodoxe club. En de orthodoxe club is eigenlijk degene die heel carnaval regelt. Maar 11.11 is een initiatief van de horeca, ja. Ja, dus samen met een aantal collega's hebben we dat een beetje bedacht. Om ook een beetje een boost te hebben in november. Ja, november is horeca technisch gezien niet een hele sterke maand. Dus dit is daarom wel ook heel erg belangrijk. Hoeveel liter bier gaat er doorheen op een dag als deze? Ja, dat is een hele moeilijke vraag natuurlijk, snap je.
dat kan ik niet zeggen. Ik heb er bijna 3000 in huis. Dat zullen we niet gaan halen. Maar ergens tussen wat er nu is getapt en die 3000, daar moet je het in zoeken, denk ik. Voor veel horecazaken in het zuiden is februari een goede maand. En dit heeft alles met de carnaval te maken. Gemiddeld zet een klein café in een stad als Den Bosch ongeveer €25.000 om tijdens de 5 dagen rond carnaval. Gewoonlijk is die omzet een kleine €3.000. Tijdens carnaval wordt er dus 9 keer zoveel verdiend. In Nederland ligt het dichtstbijzijnde café voor een inwoner op ongeveer 1,2 kilometer. Laat het toeval zijn of niet, maar in Limburg en in Brabant is het aantal cafés dat je binnen een straal van 1 kilometer tegenkomt een stuk groter. Dus als je een kroegentocht wil houden in Limburg, Brabant, dan hoef je niet zo ver te lopen. Steden als bijvoorbeeld Maastricht, die springen er extra uit. Daar vind je op een straal van 1 kilometer ongeveer 9 cafés. Dan heb je daarna nog trek naar de optocht en na je kroegentocht. Dan is ook het aantal snackbars dat je in de nabijheid vindt in Limburg en in Brabant een stuk groter dan in andere delen van Nederland. Maar het belang van carnaval is niet uit te drukken in geld of cafédichtheid. Voor de echte vierder is carnaval een belangrijk onderdeel van het leven, waar maandenlang vol enthousiasme aan gewerkt wordt. Van september tot en met maart zijn we gewoon met het hele carnavalgebeuren bezig. En dat is eigenlijk iedere avond en het weekend. Ja. Carnavalsvereniging De Krapkes is een van de 161 carnavalclubjes in Den Bosch. De vereniging is opgericht door vader en moeder van de krabben. Ik denk dat we met 12 mensen, 12 zijn we begonnen. En er waren nog de kinderen van ons waren erbij met een trommeltje en een bekketje. Ja, zo is het eigenlijk begonnen. Ja. Ja, en hij kreeg de schuif omdat hij de langste arm had. Zo stonden wij in een winkel, in de muziekwinkel. Ja, die tweedehands instrumenten kochten. Ja. Begonnen als familieclubje zijn ze uitgegroeid tot een van de grootste carnavalsverenigingen van Oeteldonk. Nu hebben we 24 muzikanten en heel de vereniging bestaat uit ongeveer 65 personen. Ja, zoiets, ja. En is dat groot voor Oeteldonkse begrippen? Ja, behoorlijk. Ja, behoorlijk. Groot, ja. Wat betekent carnaval voor jullie? Alles. Wij houden van een hoop mensen om ons heen. Ja. Van een hoop gezelschappen. Wij willen dat als vereniging een hoop leuke dingen doen met elkaar, als we maar met plezier met elkaar doen. En daar gaat het eigenlijk om. Plezier met elkaar. Ja. Dus. En dat lukt. Den Bosch kent zo'n 80 blaaskapellen die op deze dag allemaal door de stad dweilen. En natuurlijk zijn de krapkes daarbij ook van de partij. Waar is het wachten nu op? Om daar muziek te maken daar. Ja? En nou moet hij nog 1 nummer spelen en dan mogen wij even muziek maken. 3 nummers. Ja, zo gaat het gewoon. Ja. En 1 ruk door met z'n allen. Ja. Ik heb hier een lijstje met alle namen van onze leden. En dan ga ik geld ophalen. Dan maak ik een lijst van wat er gedronken wordt. Dus hier bijvoorbeeld dan krijgen ze 2 rondjes. En dan gaan we naar de volgende, krijgen ze een rondje, de volgende rondje. En dan op het eind, dan hoop ik altijd dat ik uitkom. Meestal niet, maar ik hoop het. De gemiddelde carnavaller geeft zo'n €180 uit aan het feest. Hiervan gaat ongeveer 90 op aan drank, ruim €40 aan eten en €45 aan kostuum, smink en andere carnavalsartikelen. Met ruim 1,5 miljoen feestvierders wordt dus bijna €270 miljoen uitgegeven. Voor de vele leden van de verschillende carnavalsverenigingen in het land liggen de kosten aanzienlijk hoger dan die €180. Wat kost carnaval hier nou? Dat zijn duizenden euro's. Dat is niet 1, 2, 3 te zeggen. Hè. Nee, dat is heel moeilijk. Maar wij krijgen wel een vergoeding van de overkoepelende organisatie. Om een gedeelte van de praalwagen. Om dat te kunnen doen. Want kunnen wij het niet, hebben ze geen optocht. Komen liggen mensen, dus ze moeten wel iets. Hè? Dus wij krijgen gewoon een vergoeding ervoor. Ja, alleen die komt natuurlijk nooit uit. Nee, oh ja, oké. Maar een hobby mag wat geld kosten. Mag geld kosten en er wordt gewoon contributie betaald. Dus we draaien het echt het hele jaar door echt wel rond. Wat is de contributie? €6,50 in de maand per persoon.
Dus dat is wel te doen, hè? Ja. En we krijgen dit jaar een nieuwe prins. Ja. We hebben een jaar of... Hoe lang is hij geweest? 11 jaar? Onze oude prins. Ja. En we krijgen dit jaar een nieuwe. Alleen, niemand weet wie het is. Het is een verrassing. Niet alleen Den Bosch is in blijde verwachting van een nieuwe prins. Ook Roermond krijgt een troonopvolger. En ook hier is de identiteit van die prins een groot geheim. En het is altijd een verrassing. Je hebt wel een vermoeden wie dat is. Maar nee, ik vind het altijd leuk als ik het niet weet. Dan denk ik van wow, ja, weer leuk. Hè. De prins is een belangrijke figuur in heel carnavalsland. Maar verder zijn de tradities van stad tot stad en van dorp tot dorp vaak totaal verschillend. Grofweg kun je zeggen dat er 2 vormen van carnaval bestaan in Nederland. Het Bourgondische, zoals in Den Bosch, en het Rijnlandse, zoals hier in Roermond, waar 800 mensen zijn samengekomen om de onthulling van die nieuwe prins bij te wonen. Vanavond is het zoiets. Dan werd de 76e stadsprins van Remun en prins van de Niel uitgeroepen. Dirk Fransen is de vorst van Roermond. Hij heeft de dagelijkse leiding over de stadscarnavalsvereniging. Het is een groot moment, hè? Ja, het is een belangrijk moment. Het is voor ons als vereniging het belangrijkste moment in het jaar. De benoeming van de prins is een grote eer. Het is geheim, niet alleen voor de stadsbewoners, maar voor iedereen. Pas vlak voor de officiële ceremonie worden vrienden en familie ingelicht. In een hotelkamer. Daarbij houdt niet iedereen het droog. Dat ik? Hartstikke graag. Ja, die is er klaar voor. Jazeker. Ja? Alles weg? Ja. Alles weg. Ga eens erop. Nog een feest vieren? Ga zo, Teloli. Met pap samen. Nog een feest vieren? Zeker. Ja, dat was even speciaal, ja. Ik heb mezelf redelijk onder controle, maar even niet. Ja. Uw zoon wist het niet, hè? Nee. Die wist niks. We zijn al 6 maanden voor hem bereiden. En hetzelfde huis, dat was echt heel moeilijk, ja. Ja, maar het is gelukt. Het is gelukt. Ging goed, hè, net? Ja, prima. Mooi dat er een paar tranen kwamen. Ja, dat hoort er wel bij. En dan zie je dus eigenlijk ook waar het minste duidt om stadsprins te mogen werden. En volgende week de stadsjeugdprins. Na 6 maanden voorbereiding is het zover. Prins Mark II wordt bijgeschreven in de annalen van het Roermondse Prinsengilde. Wat betekent het om prins te zijn van Roermond? Ja, prins van stadsprins van Roermond, dat is toch als jongen in de stad. Daar kijk je toch wel, denk ja, godverdomme, dat wil ik. Oh, dat mag ik zeggen natuurlijk, hè. Verdorie, dat wil ik toch wel. De Roermondse carnavalsvereniging is verantwoordelijk voor het grote feest in de stad, dat ieder jaar tienduizenden bezoekers trekt. Je moet je voorstellen, dat is gewoon even grosso modo, dat de verenigingsbegroting van de NUL ongeveer €200.000 betreft. Dat betekent alle activiteiten, alle eigen evenementen, al die bezoekjes, alles wat we doen, zit in dat bedrag. €200.000 is niet veel geld voor zo'n groot evenement. Maar dat kan dan ook alleen omdat de vereniging 200 vrijwilligers stelt, die zich met hart en ziel inzetten. CBS heeft nog nooit rechtstreeks aan mensen gevraagd hoe leuk ze carnaval vinden. Maar kijken we bijvoorbeeld in ons verplaatsingsonderzoek, dan valt wel op dat er heel veel te doen is in die carnavalsteden. In die periode van carnaval van zaterdag tot en met dinsdag. Ongeveer 67% meer verplaatsingen in die dagen. Bijvoorbeeld omdat mensen naar een optocht gaan. Die gaan naar het café, die gaan het uitroepen van de prins bezoeken. En wat ons verder opvalt is dat dat vooral een lokale activiteit is. Ongeveer 65% van die verplaatsingen gaat om mensen die daar ook wonen. En niet zozeer van mensen die van buitenaf carnaval komen vieren. Carnaval is dus vooral een lokale aangelegenheid. De gemeente draagt voor een deel bij aan de kosten. Wij vroegen de grootste carnavalsgemeentes in ons land hoeveel ze uitgeven aan de organisatie van carnaval. Het meest wordt besteed in Den Bosch. Bijna €157.000. Eindhoven en Roermond gaven rond de €100.000 uit. Tilburg bijna €80.000 en Sittard €65.000.
In Breda neemt wethouder Daan Kwaars ons op sleeptouw om de organisatie rond carnaval toe te lichten. Welkom in het Kielegat. Zo'n 250.000 mensen vieren carnaval in Breda, ofwel Kielegat. Samen geven ze meer dan 3 miljoen euro uit. Er is een overkoepelende vereniging, de BFC. En er zijn 8 aparte verenigingen. Iedere dorp, iedere wijk, iedere algemeen in de stad heeft zijn eigen vereniging. Ik geloof dat er 8 zijn in totaal. En die organiseren eigenlijk het carnaval in de stad. De gemeente Breda gaf in 2018 in totaal 116.000 euro uit aan het carnaval. Het grootste deel daarvan, 80.000 euro, bestond uit subsidies voor de carnavalsverenigingen. We zijn hier op de Havenmarkt, een centraal plein. Heel leuk, want de kroegen komen hier samen. En volgens mij is dat ook wel de essentie van carnaval. Hè? Dat mensen samenkomen en niet alleen maar op die 4 dagen dat hier carnaval gevierd wordt. Maar juist ook zeg maar, die periode daarvoor en daarna. Hè? Die verenigingen. En die mensen gaan elke avond met elkaar in een schuur bouwen. Ze maken tekeningen, ze leren lassen. Ze komen eigenlijk met hun ouders al 2-jarige leeftijd bijna binnen. En gaan op 22-jarige leeftijd met vrienden voor het leven en een lasdiploma naar buiten. Hè? Om het maar eens zo te zeggen. Ja, dat is natuurlijk wel de essentie ook van carnaval. Hè? Dat je elkaar ontmoet, dat je met elkaar praat en dat je elkaar gewoon de verhalen van het leven vertelt. Voor grote schoonmaakoperaties in de stad trok de gemeente Breda 18.000 euro uit. Juist in het geval van carnaval hebben we te maken met een groot evenement, meerdaags evenement, waar heel veel mensen op afkomen. Maar we beseffen ons ook dat het gewoon gaat om vrijwilligers. Een mooi voorbeeld is dat ze in Prinsenbeek de vrijwilligers die daar actief zijn een bladblazer geven. Zij blazen dan alle rommel bij elkaar. En wij als gemeente komen dan met onze gemeentelijke auto's langs om die rommel weer op te ruimen. Dat maakt dat we zo snel mogelijk weer een schone stad hebben waar fatsoenlijk carnaval gevierd kan worden of waarna de stad gewoon schoon is. Nog eens 18.000 euro ging naar onder andere verkeersmaatregelen, dranghekken en extra toezicht. Hier komt de Stoete Grote Markt op draai. Het staat hier natuurlijk ook vol van de mensen. 10.000 mensen met goed weer, zelfs richting de 100.000 zeg maar, komen op zo'n stad af om die mooie wagens te zien. Ja, dan is dit het mooie moment. Er zijn meer mooie momenten in zo'n optocht. Hè. Maar dit is wel het mooie moment voor bouwers dat ze echt de Grote Markt opdraaien. En daar mogen laten zien wat ze al die maanden zeg maar, in die schuur gebouwd hebben. We staan hier op een mooie plek. Eigenlijk de plek waar het carnaval begint, het stadhuis. 3:11 op zaterdagmiddag is hier de sleuteloverdracht. Ik vertelde net al, de burgemeester draagt de sleutels over van de stad aan de Prins Carnaval en gaat niet meer over de orde in de stad. En dan barst eigenlijk hier op deze plek het carnaval officieel los. Wij als gemeente zeg maar, hebben ook in ons coalitieakkoord een punt opgenomen. Dat heet het actieplan carnaval. Juist om dit soort dingen in de stad te faciliteren. Want ja, hoe waardevol is het als zoveel inwoners van de stad het op zo'n moment zo gezellig met elkaar hebben. Heeft u zelf tijdens het carnaval nog een officiële taak of bent u ontheven dan? Nou, ik heb geen officiële taak, want we zijn officieel niet meer in dienst. Hè. De sleutels zijn overgedragen. Wel is het zo dat ik probeer om overal even langs te gaan. Maar ik moet ook heel even bekennen, carnaval is ook carnaval. Hè. Dus ik wil graag ook even een paar dagen zelf carnavallen. Ja. Bij carnaval hoort natuurlijk ook muziek. Carnavalsartiesten cashen flink tijdens het seizoen. De top 3. Op nummer 3 de gebroeders Co. Zij vragen 2800 euro voor een optreden van een half uur. Op 2, good old Danny Christian. Voor 3200 euro komt hij een half uur langs. En onbetwist op nummer 1, Snollebollekes. Bijna 7000 euro voor een half uur optreden. We feesten hier in onze kroeg, het kan ons nooit niet gek genoeg. Maakt niet uit wie je bent, het bier dat vliegt hier door de tent. Net buiten die top 3 vallen de Lawine Boys. Ja, ons optreden kost 21,95. Het duo bestaat zo'n 20 jaar. U zou ze kunnen kennen van de hits Seks met die kale en Joost is anders geaard. Met carnaval voor de deur treffen we de Lawine Boys in de studio voor de opnames van hun nieuwe single. Oké, doen we gewoon nog het refrein met la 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 erachteraan. Oké. De Lawine Boys begonnen 20 jaar geleden als discjockey. Het zingen was oorspronkelijk een grapje. Wie je bent, het bier dat vliegt hier door de tent. Op een gegeven moment dachten we van, we kunnen ook wel een liedje zingen. Dus vandaar dat we op een gegeven moment op de bar sprongen. En we gingen in één keer hele valse liedjes lopen zingen. Ja. Dat we dachten van, nou, mensen vinden het leuk, dus dat blijven we gewoon lekker doen. De eigen repertoire, want toen zijn we zelf liedjes gaan schrijven. En dat is eigenlijk nu uitgegroeid tot wat het nu is. Dat je gewoon ieder weekend een paar keer op pad bent. En daar je brood mee verdient.
Onze club komt weer binnen, we zijn weer kampioen. Onze club komt weer naar binnen, dan houden we wel neutraal. En dan kan hem ook door iedereen laten zingen. Als iemand vraagt van hoe schrijf je een hit of hoe schrijf je een liedje... Het moet uit het gevoel moet het komen. Je moet een bepaalde melodie in je gedachten hebben. Je gaat dat uitwerken met een aantal mensen in de studio. Je staat ook echt in de kroeg. Dat gevoel heb je. Dus ik heb hier wel vertrouwen in dat dit met carnaval wel... en ook daarna wel meegezongen gaat worden. Ja. Onze club komt binnen. Dat geldt voor iedereen, hè? Dat is wel zo. Ja. Dat gaan we doen. Ja, onze club komt binnen. We zijn weer kampioen. Met 30 optredens, à €2195 per keer... is carnaval een belangrijke bron van inkomsten voor de Lawineboys. Nou, carnaval is wel heel belangrijk. Hè. Het is inmiddels, zeker vroeger centreerde het zich om carnaval. Inmiddels is het natuurlijk wat breder geworden, zijn met het hele jaar aan het optreden. Maar carnaval is daar wel een heel belangrijk onderdeel van. Ik denk dat een kwart van de optredens is carnavalsgerelateerd. Het begint 11-11 natuurlijk met de start van carnaval. En daar zijn de eerste optredens al. En dan krijg je prinsenballen her en der. Of je krijgt zittingen, of weet ik hoe ze het allemaal noemen. Artiestenavonden, carnavalsgerelateerd. Maar daartussendoor krijg je ook nog gewoon een fout feest. Of een oktoberfest of een bedrijfsfeest. Maar met die 5 dagen is het alleen maar carnaval. Dan is het puur alleen carnaval. Dan is het echt van de racen van het ene naar het andere podium. Er zijn meer ondernemers voor wie carnaval de belangrijkste periode in het jaar is. Nou, in de 2 carnavalsmaanden doen we ongeveer een derde van onze jaaromzet. José Cabrera is de eigenaar van een van de grootste online feestkledingwinkels van ons land. Als iemand een pakje online heeft gekocht, dan is de kans zo 1 op de 4 dat hij dat bij ons heeft gedaan. Jo, hoeveel heb je er vandaag? 20. 20, oké. Is goed, jongen? Misschien kan jij vast zo oppakken. Hierop. Hoe is het begonnen met het bedrijf? Nou, we zijn in 2011 eigenlijk vanuit mijn huis begonnen. Toen een klein kantoortje en nu... Hoe groot zijn jullie nu? Wat is je omzet? Nou, dat doen we niet altijd hele gedetailleerde uitspraken. Maar we komen uit Utrecht. En ik vind het altijd leuk om te zeggen dat op de drukste dag... hebben we 9 domtorens aan pakjes die wij eruit sturen. Ja. En carnaval, hoe belangrijk is dat voor je? Dus carnaval is voor ons wel essentieel. Het zorgt er ook voor dat we gewoon een heel erg breed assortiment kunnen hebben en kunnen houden gedurende het jaar. Om op de hoogte te blijven van de laatste ontwikkelingen op de carnavalsmarkt... houdt José jaarlijks een enquête onder 3000 mensen uit zijn klantenbestand. Dan stellen we vragen als hoe lang vier je carnaval, hoeveel drink je, ga je wel of niet vreemd... en meld je je daarna ziek na carnaval. En wat die cijfers zeggen, en misschien zijn de Brabanders en de Limburgers het er wel helemaal niet mee eens... maar dat Brabant eigenlijk meer een soort feestprovincie is. Dus vreemdgaan is daar 22,1%. En in Limburg is dat nog maar 5,9%. We hebben mensen gevraagd, ben je wel eens wat verloren tijdens carnaval? En zo ja, wat? En 34,4% is wel eens wat verloren tijdens carnaval. En de nummer 1 is mijn partner. Wel grappig. 6,7% de portemonnee. En de mobiele telefoon. 4% van de mensen is dat wel eens verloren. Zie je, we zijn wel vast bezig met de ontwerpen voor het volgende jaar. Natuurlijk wel voor... Ontwerpen jullie veel zelf? Ja, steeds meer eigenlijk. Ook omdat we gewoon steeds meer data hebben over wat we goed verkopen in de shop. En waar het nou goed toe gaat, waar de trends naartoe gaat. Ja, dat kunnen wij gewoon goed gebruiken om steeds producten te ontwikkelen die echt aansluiten bij de behoeften van consumenten. Ja, want een van die behoeften is bijvoorbeeld je telefoon kwijt kunnen. Ja, absoluut, ja. En dat zie je bijvoorbeeld in dit pak, dat is wel grappig. Dan is er ook echt wel een speciaal zakje voor je mobiele telefoon en voor misschien nog wat andere dingetjes. We hebben het heel grappig de Secret Stash genoemd. Een beetje een knipoog naar dat je daar je drugs in kwijt kan. Ja, vooral je mobiele telefoon. Ja. En wat traditionele pakken vaak hebben, die moeten gewoon heel goedkoop zijn. Nou, hier lijkt het alsof het een zak is, maar het is eigenlijk gewoon een soort fake zak. Het is gewoon alleen maar een stripje stof, maar je kan er niks in kwijt. En dat is vreselijk ongemakkelijk voor je persoonlijke spullen, maar ook als je naar het toilet moet met je eekhoorn onesie. Ja, dan moet die echt gewoon tot aan de enkels uit, weet je wel. Anders is het gewoon onmogelijk. Waarom vieren mensen carnaval? Nou, vooral dansen, drinken en feesten. En cultuur en traditie, nou, dat speelt de derde of de vierde plek, na vrienden.
Traditie mag dan met 14% op de 4e plek staan. Het is wel die 14% die carnaval mogelijk maakt. Dit zijn de vrijwilligers die elke avond samenkomen, die duizenden uren steken in het bouwen van praalwagens bijvoorbeeld. Kijk, dan krijg je al een stuk relief. Hè? En dan trekt dat echt mooi door met de rest. Zo houden wij ons wel aan het werk. Het zijn er 8, hè. 8 x 8 is 64 nog steeds, hè. Geeft wel meer diepgang. Letterlijk. Het geeft letterlijk meer diepgang. Ja. Hoeveel tijd steken jullie hierin? Vanaf 1 oktober, 5 dagen in de week. En de zaterdag tot 4 uur. Ja. En de krapkes hebben ook een eigen muziekschapperij. Dus dat doen zij op donderdagavond. Dus dat betekent dat ze met 20 tot 25 mensen repeteren. Nadat zij echt duizenden uren in zo'n wagen hebben gestopt. Dus ja, uiteindelijk ben je... Nou, ik denk dat we met een man of 50, 60 zijn we bezig om die wagen voor die optocht vorm te geven. Een commercieel gebouwde praalwagen zou al snel meer dan €100.000 kosten. In de praktijk kost die wagen maar zo'n €10.000. En dat kan alleen omdat hij helemaal door vrijwilligers is gemaakt. Een van die vrijwilligers is Theo Hoek, de zogenaamde gazer. Cruciaal voor de vormgeving. Deze zijn we nou aan het maken. En dat moet dan allemaal in een vorm gekneed worden. En u kunt goed kneden? Ja, met klei, maar ook met gaas, zo gezegd. Hè. En hoe slapper het gaas, hoe mooier dat we er iets rond krijgen en zo. Kijk hier, dit is zijn lip, kin. Hier zijn zijn tanden. Zijn lip, zijn neus. Dus... Heeft elke vereniging zijn eigen gazer? Ja. En hoe heeft u dat zelf zo geleerd? Ja, dus ik heb het eigenlijk niet geleerd. Ik heb het gewoon gedaan. En op een gegeven moment dan, voelde dat hoe de vormgeving, hoe dat het gaas meewerkt. Want daar gaat het in feite om. Want je kan ook tegen het gaas inwerken en dan lukt het niet. Nee, dus je moet met het gaas meewerken. Met het gaas mee. Er zijn echt ook gewoon tientallen vrijwilligers bezig die in de Oeteldonkse bejaarden- en verzorgingshuizen bezoekjes afleggen met muziek, zodat de bejaarden die niet meer die tehuis uitkomen ook gewoon in hun tehuis carnaval mee kunnen vieren. Er is een club die heet Voor Mekaar. Die zorgen voor een tribune met carnaval, overdekte tribune met hapjes en drankjes waar mensen met rolstoelen of die slechte been zijn worden opgevangen. En het mooiste is nog, iedereen is gelijk. Niet alle carnavalsvrijwilligers zijn actief in een carnavalsvereniging. Het Nederlandse Rode Kruis zorgt voor de EHBO-posten met carnaval. Zij zetten daarvoor ongeveer 600 hulpverleners in. In 2014 waren dat er nog zo'n 235. Een stijging van 155%. Dit komt door een toename van het aantal evenementen tijdens carnaval. Maar met de vaste ingrediënten van carnaval wordt ook geld verdiend. Je voegt drank, verkleedpartijen en polonaise bij elkaar en je hebt een fout feest, zoals hier in Zoetermeer. Après-ski-parties, oktoberfesten en foute feesten hebben allemaal elementen van carnaval overgenomen. En leggen artiesten als Jody Bernal geen windeieren. En ook de Lawineboys pikken graag een graantje mee zo voor het echte carnavalseizoen losbarst. Goedenavond. Dit is het, hè? Hoeveel van die kostuums heb je? Ja, dat is niet te tellen. Inmiddels al heel wat verzameld. Ik heb echt begonnen om eens een keer een liedje te zingen. Naar nu dat mensen ook wel echt iets voor je moet betalen. Dus je moet ook echt wel een act neerzetten. Dus het is wel een half uur lang gas geven en zorgen dat mensen lol hebben. Je moet een stukje meerwaarde hebben aan een evenement. Want anders word je natuurlijk ook niet geboekt. Ben je nog wel eens gespannen voor een optreden? Nee. Nee, niet echt meer. Nee. Of je nou voor 10 mensen staat of voor 3000, dat is het verhaal hetzelfde. Nee, ik span niet meer. Nee. Laat je horen voor de Lawineboys! Ja! Ik zeg goedenavond! Hey! Waar
wij vandaan kwamen. En zeker vroeger, we zongen nog ooit carnavalsliedjes in een heel ver verleden. En dat is leuk, iedereen kent dat lokaal en dat is het dan. En opeens dan kom je ergens en dan staat gewoon heel de tent... staat jouw teksten mee te zingen, die je zelf verzonnen hebt, die je zelf geschreven hebt. Ik wil seks met die kale. Hoi, seks met die kale. Ja, dat is natuurlijk heel apart. Dat ben je niet gewend. Je komt gewoon uit Brabantse landen, je ging een beetje optreden. Uiteindelijk sta je in heel Nederland... Sta je eigen liedjes te zingen? Ja. Nou, dat is fantastisch. Laat maar waaien, laat maar waaien. Uw nachtlang heb ik al liggen draaien. Laat maar waaien, laat maar waaien. Uw voor jou staat er achter ligt te laaien. Hij ging top hoor. Super. Leuk. Ja, carnaval in het noorden, hè? Alleen hier noemen ze het fout feest. Ja, superveel feestjes. Polonaise was net zo... Nee, het was erg leuk. Erg leuk. Topfeest, topfeest. Voor het echte carnaval kun je maar beter naar het zuiden, waar prins Mark II van Roermond begonnen is aan een intensief carnavalsprogramma. Dat begint op een internationale jeugdprinsen-carnavalsbijeenkomst in Landgraaf. En het zal duren tot in de kleine uurtjes. De druk is hoog, ja. Prettig hoog, laat ik zo zeggen. Of zo zeggen. Vanaf het moment van uitroepen bellen mensen, ze sturen berichtjes. Het programma begint te lopen. Er zijn toch vandaag ook weer 5 activiteiten, dus het is de hele dag op pad. Ik heb ook kinderen en een huishouden, dus het komt allemaal erbij. Maar het is hartstikke super schoon is het. Hoe gaat het? Het gaat goed. Eerste zit erop vandaag. We gaan nu terug naar Roermond. Hapje eten. En dan hebben we in de Schouwberg, bij ons in de stad, een Lachender Wieselprogramma staan. Dat is uitverkocht, dus dat hebben we gisteren ook gezien. Dat was heel leuk. En tussendoor doen we 2 recepties van collega-prinsen. En weer terug om de voorstelling af te sluiten. Een nazit. En dan zal het over 12 zijn, denk ik. En gaat het elke dag zo? 4 van de 7 wel. Elk weekend sowieso. En de laatste 2 weken vol continu. Dus ik stel ook voor dat we nu rap gaan, want anders komt het dadelijk ook nog te laat. Door de carnavalsvierders wordt veel verlof opgenomen. Tijdens het feest neemt 33% 3 of meer dagen vrij van hun werk. 17% van de feestvierders vraagt 2 dagen verlof en 16% vraagt 1 dag vrij. In Limburg en Brabant zijn veel bedrijven gesloten tijdens de carnavalsperiode. 34% van de feestvierders hoeft daarom geen vrij te nemen voor de carnaval. 16% van de minderjarigen meldt zich ziek na het vieren van carnaval. Onder de 20ers is dit 17%. 40ers en 50ers zijn beduidend minder vaak ziek na het carnaval. Onder de 40ers was dit 2% en onder de 50ers 3%. De carnavalvierders onder de 25 jaar melden zich in vergelijking met de 50ers ruim 5 keer zo vaak ziek. Al met al heeft de prins van Roermond zo'n 150 activiteiten voor het eigenlijke carnaval begint. Daarnaast moet hij ook zijn portemonnee trekken. Er zit ook een prijskaartje aan het prinschap. Het Eindhovens Dagblad deed een enquête onder 60 Brabantse prinsen. Gemiddeld besteedt een prins €3000 aan het prinschap. De goedkoopste prins gaf minder dan €200 uit en de duurste prins tikte zo'n €10.000 af. En voor de rest zitten er ook nog kosten in voor het plaatselijke gezelschap zelf. Ja, inderdaad. De hoezordes. Kleine 3.500 moeten er gemaakt worden. Het vertier door de weekendjes. De kostuums van de adjudanten.
De auto werd al gesponsord met de belettering. En noem maar op, de presentjes die we metnemen. Verder nog gaat, het eten, het drinken, je noem maar op. We zijn de hele dag geld uitgeven, maar dat maakt niet uit. En wat is het totaal? Heeft u daar een beeld van? Het totaal zo, ja, hebben ze me voor afgezegd tussen de 10 en de 15.000 euro liggen. Dus ik durf niet te tellen. We zien het wel. Als het op is, is het op. Wat zei je? Als het op is, is het op. een spelke is het. Is het ook een manier van leven? Ja, op dit moment wel, zeker ja, zeker. Op dit moment leef ik als prins zijnde, zeg maar. Ik stond er met op en ik ga er met naar bed.